todos os televidentes de nossa TV, bom dia, mais de programa exclusivo de nossa TV. Nós estamos em Amsterdam, AUE. Nós sabemos que a organização é a Fundação Sabana, também tem uma tarde de informação. Também, entre outros, o presidente de MAP, o senhor Raymond Labat, deu uma explicação tocante de 10-10-10, o que passa em Reino, mas de uma forma histórica, um recuento histórico bastante interessante. Sabana, assim que estamos tratando de dar uma boa informação aqui em Amsterdam, de Doelgroep, para nós temos diferentes stands chiquitos de representação de diferentes outras organizações que estão metendo, com o Doelgroep de Yunnan de Terra, Cambas, Curaçao, Aruba, Bonaire, Sabas, Martins e Estácias, com uma mensagem de informação que está disponível para nós. Nós esperamos que você passe uma boa tarde, você desfrutar da apresentação já. E mais que rato, nós vamos fazer uso da oportunidade de entrevistar um pariente e também nós vamos gostar de programa somente interessante também, parte musical. Camilo vai ter dois artistas, Yudi Terra, que o outro canta, um copista e outro um pianista. Quer dizer, que está pendente, nós e nós TV sempre vai tratando de pôr a boa altura de costa, que o bom mês está na altura de J. E onde costa que nós mês está na altura de J, que nós mês portem de nós mente bom claro, socialmente na novo que sucede e marcado em história, que passa em reino, marcada em história de maneira que nós por contestar a pergunta de uma quantidade de gente que está bom, o que passa hoje e o que você não beneficia no futuro. Queda pendente. In de geschiedenis is het bijna zo geweest dat Nederland een van de eerste landen zou zijn geweest die een embargo tegen zich zou krijgen van de Verenigde Naties. Het heeft heel weinig gescheeld. King Amita. Nasce na Holanda, vive na Curaçao, vive na Holanda e bij Binga Trobe. Kan niet anders zeggen. Ahora que meeting 10 años naar Hollanda, Atrobi. Ook mijn hart ligt daar 9000 kilometer verderop. De afstand maakt echter niet uit om mij te willen inzetten. Inzetten, Pami Hindinang. Sabana is dan ook een van de stichtingen waar ik mijn bijdrage lever para promover a calidad de vida de nos Hindinang. Consciente meeting dos cultura. Bendicionar como equipaje cultural dos cas pabiba. En zo wil ik het ook wel houden. Wellicht biedt een vernieuwde staatkundige structuur uitdagingen, nieuwe mogelijkheden en hopelijk meer samenwerking, juist nu. Meer oog voor onze mensen al daar, meer perspectief, maar ook mogelijkheden voor onze gemeenschap in Nederland. Allen hebben we 2 huizen of meer en de weg naar welk huis dan ook willen we kunnen blijven bewandelen. Ik hoop dan ook dat deze middag u antwoord zal geven op uw vragen. En wie weet brengt deze bijeenkomst meer antwoorden dan dat er vragen worden gesteld. Laat dit wederom een gelegenheid zijn om te realiseren waar we voor staan, wie we zijn en ikiku huntu nos por bira. Verschillende palikibraatjes vanmiddag. Kom op. En zo. Links, rechts. Geweldig, geweldig publiek. Maar ik vind dat de informatie naar ons toe is heel weinig. Toen met het ontbinden van het Antillenhuis kwam alles op tv zo groot mogelijk. Maar de andere informatie die voor ons van belang is, vind ik dat uitblijft. Dus ik vind dat wij als Antillianen iets meer informatie moeten hebben. Aansluiten, inderdaad. Ik weet er ook heel weinig van. Ik merk, er is heel veel behoefte aan uitleg, maar ook uitleg in begrijpelijke taal. En ik vind die initiatieven van die meneer heel goed wat hij dus nu noemt. Maar ik zou inderdaad denken aan het internet. Maak ook een website. Zet de informatie op de website. En maak ook gebruik van een telefoonlijn. Dus dat mensen misschien ook gewoon kunnen bellen naar iemand. Hè? Dus het is leuk dat ze dan in steden misschien willen rondlopen, maar misschien heb ik dat gemist. Ja. Maar als het ergens staat waar het ook openbaar is. Ik bedoel, een website is het meest toegankelijk. Vandaag de dag voor iedereen. In hoeverre stimuleert deze regering van Curaçao de terugkeer van Curaçao naar Curaçao? Nu Curaçao... Wat voor drempelverlagende maatregelen zijn er dan? Die worden ingevoerd, hè? Ja. De wet op abortus. Ik kijk je even naar... Oké, ik wil naartoe. Wat heb jij te offeren om je land vooruit te helpen? Snap je wat ik bedoel? Van alles. Snap je wat ik bedoel? Dus dat betekent, dus als je zegt, oké, ik heb van alles te offeren, ja, dan
Ja, dan ga je oriënteren, dan ga je kijken. Misschien dan ga je eerst een baan zoeken en langzamerhand gebeurt het wel. Dus dat is de ene kant. De andere kant wat ik kan geven vanuit de regering, zijn we op dit moment bezig met een groot project. Een van de statenleden was hier een aantal weken terug, was hier met dat project om te zorgen... Meneer Wils. Ik zei één van de statenleden. Nee, maar meneer Wils, toch? Hij was Meneer maar één Wils. ervan. Er was Ja, ook nee, een aantal anderen. Er waren ook andere... Onder andere meneer Wils. In ieder geval. Dus ja, je bent heel goed geïnformeerd van. Maar het gaat erom dat er een project bezig is om voor huizen te zorgen, waar mensen daar naartoe kunnen komen. Ja. Wie heeft nog... Ik werk hier in de Bijlmer. En wat betreft informatie geven. Ik ben blij dat we hier allemaal zitten, deftig hier. Maar de jongens die informatie moeten krijgen, ik kom ze zo net voorbij onder de boom daarbuiten, onder de viaduct daarbuiten. Dat zijn de problemen, mensen van Antillen, ja, wat iedere keer voortkomt in de kranten, ja. Ik zie niemand naar buiten lopen om met die mensen... Wij hier zijn genoeg geïnformeerd. Ja. Wij weten alles. Ja? Maar en wie zou dat moeten doen, denkt u? Hoe zouden we dat moeten organiseren? Kijk. Ik weet dat er, even los zelfs van de veranderingen met de staatkundige structuur... dat er inderdaad nu, zeg maar economisch gezien, al heel veel meer mogelijkheden zijn. Alleen, ze zitten vaak wel in wat bepaalde... Zover is. Als je zegt... Maar als, power. Of de regering van Curaçao rekening wil houden in zijn informatievoorziening om mensen uit te leggen hoe de stand van zaken is op dit moment. Vervolgens kreeg je dus een hele cacophonie. Ik zeg het maar zoals het is. Ik heb het niet gevolgd, ik ben geen vertegenwoordiger van Binnenlandse Zaken. Maar het is natuurlijk wel iets wat als ik in die positie zal zijn, ik er natuurlijk wel natuurlijk... op de agenda zetten. Oké, John, dankjewel. Op dit moment is er eigenlijk een bestuurlijke lacune binnen de Koninkrijk der Nederlanden, wat eigenlijk in strijd is met de grondwet. Laten we dat gewoon... Anders kan niemand meer, wat er nu op Bonaire dreigt te gebeuren, niemand meer land en niemand meer een huis kan betalen. Ja. Dus je moet riemen met de riemen die je hebt. Dus... Derecho riba e information, en te ongunst, een recht, de Europese grondwet, de recht van informatie beting, pa bohanya e information naki, pa bo posinta resenang antebisa, kiko ta útil pa mi caso individual y kiko nos borhasi colectivamente pa nos informarnos mes, pa nos portuma acción. Sobre la información que me están ante que me están onda botahaya información que mi pueblo está Hostina, mi pueblo está Ancra, Marra Lastra Cansa, Shonang mi pueblo está Fada, mi pueblo es nang nanta zur, marron skur, marron cla, ting blanco, ting preto, ting hel, ting cora. Awel bota bata sakutan ang turta diskrimina. Mikaya nang ta kibra maltrata suku sing bida sing luz. Awo deng mi aire nanditing stof di Sahara. Ha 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 ha. Awor tula warda. Bota warda keto riba imagen di Jesus preto deng bomisa nang Toeres den ku zwarte piet, toer aan de bingan, tot als die church die botula. Mata di kong mi pueblo. Tana sonyo bos nangta sinta, bos nano que mira, bos nanta frustra. Mi pueblo ta, hostina ankra marra, lastra kang safada. Nanta hin nang marong skur marong kla, blanco hel preto yasta, cora. Bosata, danke Dios mi lamang sita blow. Anto mi pisca, ainda também tá dushi. Mi solo ta brilla pa sombra. A mí y mi pueblo, nos está cansado.
tena mi morto. Lo mi sigi stima bukarso. Aboso, aboso. Y día lo mi tie honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche mes, mare por favor un mes, mi por entregabu, tur mi corazón. Y día lo mi tie honor, di caricia buku mi amor, y sinti dulzura de un calor. Mare tawe noche mes, mare por favor un mes, mi por entregabu, tur mi corazón. Dank u wel. Jullie zijn geweldig.